dit is het sprookje van de drie biggetjes. Allemaal? Mijn naam is Kneer. Mijn naam is Knarre. Mijn naam is Noor. Er was eens een oud moedervarken dat drie lieve biggetjes had. Ze had niet genoeg voedsel om haar kinderen te voeden. Dus toen ze oud genoeg waren, stuurde ze haar kroos erop uit de wijde wereld in om hun fortuin te zoeken. Het eerste varkentje was erg lui. Hij wilde helemaal niet werken en bouwde zijn huis van stro. Het tweede biggetje werkte wat harder, maar hij was ook wat lui aangelegd en bouwde zijn huis van stokken. Daarna zongen en dansten en speelden ze de rest van de dag samen. Het derde biggetje werkte de hele dag hard en bouwde zijn huis van bakstenen. Het was een stevig huis, compleet met een mooie open haard en schoorsteen. Het zag eruit alsof het de sterkste wind kon weerstaan. De volgende dag kwam er toevallig een wolf langs het pad, waar de drie biggetjes woonden, en hij zag het strohuis. Hij rookte het varken erin. Hij dacht dat het varken een heerlijk maaltijd kan zijn. Het water begon hem in de mond te lopen, dus klopte hij op de deur en zei: Hallo, kleine big. Laat me erin. Laat me erin. Maar het varkentje zag de grote poten van de wolf door het sleutelgat. Dus hij zei: Nee. Niet op mijn kleine kin in. Toen liet de wolf zijn tanden zien en zei: Dan zal ik stuiven, ik zal puffen en ik blaas je huisje op weg. Dus hij hijgde en hij pufte en hij blies het huis omver. De wolf opende zijn kaken heel wijd en beet zo hard als hij kon. Maar het eerste biggetje ontsnapte en rende weg om zich met het tweede biggetje te verstoppen. De wolf ging het biggetje achterna en hij kwam langs het tweede huis gemaakt van stokken. En hij zag het huis en hij rook de varkens binnen. De wolf begon te watertanden als hij dacht hoe heerlijk die biggetjes zou gaan smaken. Hallo, kleine biggetjes. Laat me erin. Laat me erin. Nee. Niet op mijn kleine kind in. Toen liet de wolf zijn tanden zien en zei: Dan zal ik stuiven, ik zal puffen en ik blaas je huisje op weg. Dus hij hijgde en hij pufte en hij blies het huis omver. De wolf was hebzuchtig en hij probeerde beide varkens tegelijk te vangen, maar hij was te hebzuchtig en kreeg geen van beide. Zijn grote kaken klemden zich vast aan niets anders dan lucht en de twee biggetjes klauterden weg zo snel als hun kleine hoeven ze zouden dragen. De wolf joeg ze het pad af en hij ving ze bijna. Maar ze bereikten het stenen huis en sloegen de deur dicht voordat de wolf hen kon vangen. De drie biggetjes waren erg bang. Ze wisten dat de wolf ze wilde opeten. En dat klopte ook. De wolf had de hele dag niet gegeten en hij had een grote eetlust opgewekt door de varkens achterna te jagen en nu kon hij ze alle drie binnenruiken en hij wist dat de drie biggetjes een heerlijk feestmaal zouden maken. Hallo, kleine biggetjes. Laat me erin. Laat me erin. Maar het varkentje zag de grote poten van de wolf door het sleutelgat. Dus hij zei: Nee. Niet op mijn kleine kind in. Toen liet de wolf zijn tanden zien en zei: Dan zal ik stuiven, ik zal puffen en ik blaas je huisje op weg. En de wolf blies en proeste en blies en proeste en hij proeste nog eens. Maar hij kon het huisje niet omver krijgen. Toen hij merkte dat hij met al zijn blazen en proesten het huisje niet omver kon blazen. Dus stopte hij om uit te rusten en dacht een beetje na. Toen werd de wolf toch zo vreselijk boos. Hij kondigde aan dat hij het varkentje op zou eten en door de schoorsteen zou komen om hem te pakken. Ik kom naar boven. Toen het varkentje begreep wat de wolf van plan was, hing hij een pot vol water op en stak er een groot vuur onderaan.
En net toen de wolf door de schoorsteen kwam, nam hij het deksel van de pot en de wolf viel erin. De wolf schreeuwde het uit van de pijn en rende bang het huis uit. Eindelijk was de wolf weg. De drie biggetjes begonnen de hele dag te dansen en te zingen. De drie biggetjes leefden samen nog lang en gelukkig in het stenen huis en hebben de wolf nooit meer gezien. Dit is het einde van het verhaal. Bedankt voor het kijken.